Ik heb de uitslag voor me. Ik wil allereerst de familie Werkhoff bedanken voor uitzetten, gastvrijheid en perfecte organisatie van ADZ. Nee, niet doen. De uitslag. Melle is al naar huis volgens mij, op plaats nummer 11. Wij op plaats 10. Het zal wel ongeveer dezelfde score zijn, denk ik. Ja. Hans en Anke op nummer 9. Ik wou zeggen, jullie hebben stiekem dan toch een foto opgeschreven. Plaats nummer 8, Henry. Met 7 goede foto's. De heren die voor de winst gingen op plaats 7, Niels en Willem, met 14 goeie. Ik had het eerder wel, hè? Ook 14 goed voor Hans en Thea Bogert. Ook 14 goed voor Willem de Zeeuw. En voor Leen Verkhoff. Dan komen we op plaats 3 met eentje meer goed. Nummer 15 goeie Niels Pizzo. Dat zal die nou zijn. Oh super. Ja, dan op plaats 2 Wilfred Bogert met 16 goeie. Heb jij gepuzzeld? Ja, dankjewel, dat was mijn taak. En hier aan tafel Patrick en Nathalie Koks met alles goed? En we waren Kost van alles goed? Veel tijd. Jullie hadden lunchen onderweg. Jullie gingen als laatste weg en je wordt eerder als ons 4. Ja, jullie hebben afgestreden. Jullie echt wel onderweg. Dat werkt toch niet goed? Ook was Jonas, en jullie hebben nog afgesneden. Ja, zo? Ja. Hij deed nog verkeerd. Ik deed nog Nee, maar je had nog, maar het was te hard. Dus. Oh, ja, dan hebben we het maar gewoon kilometers moeten we halen, weet je dan. Volgende rit in Goorle. Over 3 weken, zei jij? Volgens mij wel. Ja. 14 december of zo. 14 december, Goorle. Voor nu bedankt. Sorry? Hoe de foto's al? Welke foto's? Voor de rit van Goorle. Dan gaan we even opleiden op zaterdag. Die zijn denk ik te koop bij Niels. Bedankt voor jullie komst allemaal. En voor je huis. Dankjewel. Dankjewel. Tot de volgende keer.